Van de week is het rapport uitgekomen van, van het onderzoeksbureau Bon. Met daarin de resultaten door het onderzoek naar de klinische verloskunde in de Sionsberg. Wat vond je van het rapport? Ja, wij vonden het verbijsterend van wat daaruit uitkwam. Want als het just naar wat hier bad is met de klinische verloskunde en hoe het echt benammen, dus de Friesland Achmea, de IGZ en het bestuur van de Sionsberg hiermee omgang is, ja, dan zeiden wij van je moet absoluut wat barren en landelijke politiek doe je wat doen. Wat weer de meest schokkende uitkomst van het rapport? Nou, dat zich professioneel nemende organisaties verrekte met elkaar communiceren gaan. En dat is toch wel heel slim voor duurbetalen bestuurders, bestuurders van de Friesland, inspecteurs van de IGZ, dat zij net in staat was om dat op een duidelijke manier met elkaar te communiceren. En elkaar ik dusdanig beïnvloeden had dat er net een objectieve, onafhankelijke afwaging was had van de besluiten. Ja, de verloskunde zou sluiten worden omdat er medisch het hier en het net in de hek weer. Klopt dat volgens het rapport van Bon, Jouke Douwe de Vries? Nee, dat klopt net harder net. Ze zei van het ging om het yield en net om de kwaliteit, wat de klinische verloskunde onbelangrijk. En er waar ik nog zijn dat op 24 november 2011 het besluit afvallen is om dus de klinische verloskunde te sluiten. Wil staat dat letter, een paar dagen later, oors communiceren waar ze zei nee, er moet nog een plan komen voor de betterzorg. Dus er zijn een heel soort zaken, nou absoluut net fris voor om. Had je nou het gevoel, Breusma, dat je hem gigantisch in de maling nam binnen terug de hele heren der? Ja, wij zijn als politiek, maar ik de actiegroep Redden Sionsberg, die is wel om het tuinleid. Om het ene moment, dit is net het moment dat het waan, terwijl op 24 november besluiten nam binnen, die het eigenlijk onomkeerbaar waren. Dan kan je nog praten waarom dat zo dien is, maar het is in ieder geval net eerlijk communiceerd. En wat de redenen van West had, dat kan wij alleen maar naar gissen. Wat wij worstelen, dat er, en dat jouw de heer Bonnik aan, dat er een ongebroekelijke contacthoeveelheid West had tussen de IGZ en de Friesland. Ja, want de IGZ heeft een onafhankelijke instelling te wezen. Dat had ze hierbij absoluut het West, hè? Dat zal ik het wol, en mij voorzichtig maar wijzen, maar wij vinden dus dat dus de landelijke politiek dit ook maar eens onderzoekje maakt. Want ik als zus naar de minister begeleid, die ik in het iedere keer met debat over de Sionsberg daar vragen beantwoorden had. Ja, die had haar ook baseren op die zogenaamd onafhankelijke IGZ. Nou, en in dit rapport komt heel duidelijk naar voren van ze hebben onder een bordje spelen met de Friesland zorgverzekeraar en die hebben de Sionsberg en het bestuur van de Sionsberg in de tang genomen om te zorgen dat dus de boel weer in de water kwam. Nou, en dat is net zo dat jet. Dezelfde Friesland zorgverzekeraar leidt dit rapport ook ruchtzichtloos naar zich del. Ja, hoe komt dat op je moer? Ja, een beetje bijsterbaarlijk, hè? Dat je een onafhankelijk onderzoek zo snel, wat jou net uitkomt, dat je dat maar gauw aan de kant leest in plaats van dat je daadwerkelijk even goed zegt wat staat er nou in. Ze zeggen van het weer net compleet. Nee, dat weer de opdracht ik nek. Het gaat puur over de binnenzorg in de regio. En dat dan als argumenten broeken om de zaak autobaan. Ja, ik denk dat je daarmee onjouwen dat je deze regio net al te serieus neemt. Hoe nou verder? Nou ja, wat wij jet hebben is dat de Partij van de Arbeid vregen had om een kamerdebat. SP had ook vragen gesteld, benamelijk over de rol van de IGZ. Wij hopen dat het heel gauw op een rol komt van een nieuwe Tweede Kamer. En misschien nog wel aardig, omdat ik maar het demissionaire kabinet het dan. En ik maar de demissionaire minister van Volkszoen, dus mevrouw Schippers. Want dan kan ze die ook bevregen op van, hey, hoe zit het nou minister? Ga je dit al je weten? En wisten je van de laakbare rol die de IGZ in dit hele stuk van zaken spelen had? Nou, en dan hopen we dat die ingrijpen zullen. Want wij hebben heel duidelijk zijn, dit is heel duidelijk het failliet van de marktwerking in de zorg, wat u zo belangrijk. Je moet wat baren. Politiek, neem nou je volg en zorg dat dit oors komt. Want in eerst Friesland kan het net zo wijzen, en het rapport heet Eiland op de Wal, dat wij een eiland op de wal worden hier in Noord-Eerst Friesland. Dus er moet een uitzonderingspositie komen voor uw regio. En hoe groot is die kans dat de klinische verloskunde weer rondkomt in de Sionsberg? Kan ik net beoordelen, maar er zit wel een hele goede ideeën in het rapport van de heer Bon. En daarom is het zo jammer dat de Friesland dit aan de kant scoot. Want juist, er zitten een serie ideeën bij. En het belangrijkste is van de conclusie uit het rapport in mijn beleving. Gaan wij met elkaar communiceren en kom voor een goede oplossing rondom de klinische verloskunde in deze regio. En ja, dat smiet blijkbaar Achmea de Friesland voort. En
Dat vinden wij vooral heel spietig, want er leidt gewoon een grote ruimte om dingen op te lossen. En ik vind dat wij in deze regio een goede klinische verloskunde hebben.